Hallo, welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Vandaag dragracen. We hebben een weekend doorgebracht in Klasteren. De Charger was mee en we hebben hem dan ook goed gebruikt. De wagen heeft het overleefd. Alles is goed gegaan en we hebben alles voor jullie op film gezet. Dus geniet van de beelden en tot volgend jaar in Klasteren. Voor het feit dat ik 13 in 1 heb. Niet zo veel.
Yes, goedemorgen. Welkom op dag 2 van Klasteren, dag 2 racen. Gisteren hebben we 4 keer kunnen rijden. Door het onweer was er geen 5e keer. En ik heb een beste tijd neergezet van 13,8. Maar we hebben deze morgen gezien dat het gas niet helemaal tot op het einde open kon. Hetzelfde probleem van een tijdje terug. Het heeft iets te maken met de kickdown van de versnellingsbak. We hebben het aangepakt. Dus normaal gezien zouden we vandaag het gas helemaal moeten kunnen openduwen. En hopelijk bij gevolg ook wat sneller rijden. 13,8 is zeker niet slecht. Maar het kan beter en we mikken op 13,5. Dus wish us luck. You. Donc insister suite à son père, ça fait quelque chose d'aller. En? Nou, wat goed. Ja, ik vond het wel. 13,38. Woe, onder de 13,5. Ah, zalig. Je schakelt wel. Je reed. Wat moet je doen? En toen had je schakelt, het duurt langer dan gisteren in indruk. Wat schakelen? Ja, maar het gaat een verzekeraar moeten zetten. Allee, het moment dat hij begint te schakelen. Door langer. Ja, Onder de 13,5. Ja. En wat een burn-out hoe? Maar ja, ik heb niet echt gelet eigenlijk, maar Geert zei dat het redelijk goed was. Ja, hier Ik had de kabel een beetje bespannen. Dan had hij nog iets. Ja, maar dat is echt, het voelde goed. Zo wees. Ja, die andere baan. Dus, maar ja, in tal zetten en zo was het dus ook. Allee, Die hing, hè? kan niet zeggen dat het scheef ging, maar je zet daar maar een Je beetje. zet daar een beetje, ja. Oh, maar ja. Ik heb het voelt, ik heb het voelt. Nog een beetje op te ging. Ja, nou, we gaan proberen, ja, maar sowieso moeten we helpen. Maar dan gaan we even kijken wat dat ik zei, oftewel uit die veren die onder de rand hangt fitte straf. Want dat is alles is. En dan met dat trekt, als je huis heeft, dat trekt op heel die steunen. Ja, ja, Heel die steunen wil die dichter trekken. Ik had die carburateur niet verder trekken. Want dan zelfs nog een beetje korter zetten. En dan heb ik geen probleem. Maar dan ga ik moeten wat zeggen, weer hier een beetje proberen. Bij ze dan heel die steunen weer een beetje geplooid. Want de vorige keer allemaal gekeken heb, die alles in staan. Ik had iedere keer het gevoel dat ik beter aan het trainen ben van mezelf. Het kwam niet uit die notto, hè. Dus aan de tijd dat ik zei, ik krijg ja, kijk, volgens mij plooi heel die steunen zo af dan een klein beetje niet. Bij de eerste had die veren wel niet te straf van, maar die veren is zo straf niet. Dus het komt puur van die ding van die voeten. Op wel lang trainen dan die te straf van. Onder de 13. Ja, bijvoorbeeld te kort zat die kabel, dat mogen wij als kabel naar 6,0. Als je natuurlijk niet al 6,0 vrakt,
Allee. Ja. Dat houden we nog de meeste in dingen steken. Alleen manual valve body tonnen en hier volledig controle. Dat moet wel even staan. Right. 64. Hoeveel ga je hem zetten? 4,5. Dus nu even de bandendruk verlagen. Voor hopelijk zo net iets meer tractie te hebben. Komt dat hoefje te? Hoop het. We zijn klaar voor run 3 vandaag. De tweede run was niet zo goed, maar ik ook niet echt slecht. 13,6. 160 per uur, dus ça va. Maar een kleine aanpassing gedaan. Weer de kabel van de kickdown weer aangepast. En dan kijken we wat dat nu gaat geven. Het is echt anders rijden, dus we gaan een beetje zien hoe het valt. Dus fingers crossed again en tot ziens. Het weekend zit er bijna op. Beste tijd voorlopig, maar nog één run te gaan. 13,3, 13,38. Dus zeker niet slecht. Zeker ook nog veel verbeteringen mogelijk. En hopelijk volgend jaar inderdaad ja, nog een keer met de GTX kunnen komen. Dus ja, nu nog laatste run en yes.
Hoeveel ik hè? Nog een keer. C'est possible pour voir là, je show. Ja, super. Dan nog één keer. Ik wil wel maar een beetje... Ik kan nog rapper voelen. Nee, ik kan in het begin haast even, je ziet aan de dingen stonden, maar nog niet hebben. Ik pak het direct. Gewoon redelijk krap op ben. Dus sprong maar moeite op groen en hoor al. Ja, dat is goed hè. Ja, maar kijk, hoe lustert. Oh, je net ons is niet spatterd als tweede en derde. Kijk, eens gewoon Ja, tussen 1, tussen 2 en 3 en niet tot aan 6 graden. Dus ik kan mijn lampen niet branden, ik kan een beetje vroeger schakelen. Ja, dat is dat verkoud mag komen. Dan heb je natuurlijk al laatste stukje wat je niet meer mee doet. Ja, als verlies hè. Ja. Yes. 13:26. Yes. Ons weekend zit erop. Alles is weer opgeladen. Dus bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. Yo.